Laat ons bidde. Heer, wij zijn so dankbaar voor uw woord. U weet wat iedereen nodig heeft vandaag. Dank u, Heer, dat uw woord ook levende en onvergankelijk zaad is. Die vandaag gezaaid wordt. U stuurt het uit met een doel, Heer, en dit is om uw kinderen te zegenen. Uw kinderen vrij te zetten. Uw kinderen op te heffen. Uw kinderen te versterken. En wij ontvangen dit vandaag, Heer. Jezus is zo welkom in ons harten. In Jezus' naam. Amen. Oké, ons thema van vandaag is: waarom laat God het toe? Waarom laat God het toe? Gedurende ongeveer 20 jaar na die kruisdood van Jezus was er een enorme vervolging van die christenen geweest. Vooral natuurlijk de Joodse christenen. Zij werden intens vervolgd in de Romeinse Rijk. En Jacobus was een halfbroer van Jezus. Zij groeide in diezelfde huis op. En hij was ondertussen leider geworden van die kerk in Jeruzalem. In die tijd was de kerk in Jeruzalem eigenlijk nog centrum van autoriteit ook geweest. Ook over al die andere gemeenten die dan ontstonden. Als er iets was, dan stelden zij vragen aan de leiderschap van die kerk in Jeruzalem. Omdat die apostelen ook daar nog waren. En Jacobus was de leider van die kerk geweest. Daar in Jeruzalem. Hij was de leider van de kerk. En deze brief was toen aan hem geschreven te vragen: zie wat wij meemaken. Zie vervolgen, lijden, verdriet, schade. Waarom laat God het toe? En dan gaf Jacobus antwoord daarop. Laat me jullie aan die begin die vraag stellen. Het u ook al die vraag gesteld? Zal ik zo zeggen, wie niet? Ja? Er gebeuren soms rare dingen met ons. Erge dingen. Stel jezelf die vraag of God je problemen gebruikt om je te disciplineren. Je gelooft dat? Dat wordt in sommige kerken verkondigd. God doet het om jou eens een beetje een lijn te trekken. Of om jou meer op Jezus te laten lijken. Je moet gaan sufferen. En dan ga je meer op Jezus gelijken. En deze christenen hadden diezelfde vragen. En dan antwoordt Jacobus in Jacobus 1 vers 13. En zijn woorden zijn zo duidelijk. Hij zegt daar: maar je mag nooit zeggen dat God je op de proef stelt. Want God kan niet door het kwaad verleid worden om iets slechts te doen. En hij doet zelf ook niemand kwaad om iemands geloof op de proef te stellen. Dat wil die Bijbel zeggen. God doet het niet. Jacobus is samen met Jezus opgegroeid in dezelfde huis. Hij heeft samen Jezus bediend. En nu is hij leider van die kerk. En zijn woord draagt gezag. En hij zegt tegen die christenen: zo is God niet. En zo werkt God niet. Hij zal het niet doen om jullie iets te leren of jullie op die proef te stellen. In het Grieks, nou ik ben geen Griekse geleerde, maar in het Grieks, je kon het zelf opzoeken in concordantie en zo, zijn deze woorden
en strenge terechtwysing. Eigenlijk, sê Jakobus, hoe durven jullie so iets zeggen? Dat is een terechtwysing. Dat God vanaf een afstand het toelaat, want hy kan het stoppen als hy het wil. Ja, God laat het toe. God laat het toe dat het met my gebeur. Want God is soewerein, hy kan het stoppen. So as het gebeur, is het omdat God het toelaat. Jakobus sê, hoe durf jullie so iets zeggen? Jullie moeten van beter weten. In het Oude Testament geloofde hy dat alles van God kwam en dat alles zijn wil was. En wij zien dit ook vandaag nog in sommige godsdiensten, ook in die islam. Alles is Gods wil. Wat ook al gebeurt, dat is Gods wil. Sy zochten het probleem bij God. God is die oorzaak. En niet bij Satan. Die naam Satan betekent tegenstander. Het is zo alsof alles komt van God, al die kwade ook, en die duivel is ook congé. Hij zit in Spanje. Met zijn tenen in de zand leggen op de strand. Hij doet niets. Terwijl hij die tegenstander is. Hij is onze vijand. God heeft geen kwaad in zich. Doet niemand kwaad en laat ook geen kwaad in de hemel toe. Die moment toen er kwaad kwam, omdat Satan hij was een aartsengel geweest. Hij was de lofprijsleider in de hemel geweest. En er kwam trots in zijn hart, omdat zij zo'n prachtig wezen was. Op een bepaald moment zei hij tegen zichzelf, ik ga mijzelf boven God verheffen. Er kwam oorlog in de hemel en Satan en een derde van die engelen die samen met hem rebellie kwamen, werden uit de hemel gegooid. In Openbaringen zien wij, in de hemel is er geen leed, geen tranen, geen pijn, geen ziekte. En nu komen christenen en ze willen dit aan God toeschrijven. Wie doet het met ons? Nee, hij doet het niet met ons. Hij kan dit ook niet. Want volgens Jesaja 53 heeft hij onze ziekte en leed gedragen. Dus waarom zal hij dit dan teruggeven? Jezus heeft het gedragen, als je in Jesaja 53 gaan lezen. Ze hebben onze ongerechtigheden, zij verbrijzeld. Hij heeft onze leed gedragen. Door zijn striemen is er voor ons genezing geworden. Dus hij heeft het gedragen, weggenomen, en hier zou hij komen en zeggen, hier geef ik het weer terug. En dat klopt ergens niet. In Johannes 10 vers 10 tot 11 zegt hij, en dat zijn de woorden van Jezus. Maar een dief komt alleen maar om te stelen en te doden en te vernietigen. Ik ben gekomen om leven te geven in overvloed. Daar maak ik een onderscheid. God is goed en die duivel is slecht. God is geen dief. Hij is niet gekomen om te stelen en te doden en te vernietigen. Jezus is gekomen om leven te geven in overvloed. Vers 11. Ik ben de goede herder. Een goede herder heeft zijn leven over voor de schapen. Een herder zal zichzelf tekort doen ter wille van zijn schapen. Hij zal in die nacht naar zijn schapen toe gaan. Zelfs alles dit koud, alles sneeuwt het, alles is storm. Hij zal naar zijn schapen toe gaan om te zien dat zij oké zijn. Als er van die ooien moeten lammetjes krijgen, waarvan je de herder, daar ben je. Als er schaap ziek is, waarvan je de herder, hij is daar. Hij verzorgt zijn schapen. Als een schaap afdwaalt, wat doet hij? Hij gaat die halen.
En hier sê hy, ek ben de goede herder. En ek het my lewe op vir my skaap. Hy gaf ook sy lewe vir ons. Dus, wat gee God aan ons? We hebben gezien wat hy nie doet. In Jakobus 1 vers 17, dus enkele versen verder, elk geskenk dat goed en volmaakt is, komt uit de hemel van de Vader van het licht. Elk geskenk dat goed en volmaakt is. Jakobus is nog altijd bezig om een vraag te beantwoorden. En waarom? Waarom laat God dit toe? En hij zegt, van God komt elk geskenk dat goed en volmaakt is. Hij blijft altijd in eeuwig dezelfde, hij verandert nooit. Er zal nooit een spoorkeer duisternis in hem te vinden zijn. Je gaat geen kwaad aan hem terugvinden. Niet in zijn daden, niet in zijn motieven, niet in zijn haast. En het is interessant als je die tekst in je Grieks gaan opzoeken. Je kan dan van de Strong's Concordance doen. Elk geskenk dat goed, maar dat woord goed betekent een verbetering, een upgrade. Niet een downgrade, een upgrade. Iets waar je van beter zal worden. Dat is een goed geschenk. Een geschenk is iets wat voortdurend is. Gewoonlijk. Dat is constant. God geeft beter, hij geeft upgrade en hij doet het constant. Hij verandert niet. Hij blijft dezelfde. En volmaakt is, en dat woord volmaakt betekent om te voltooien. Dat voltooit ons. Dat is een verbetering, een upgrade. Het gebeurt voortdurend en dat maakt ons terug heel. Dat voltooit ons. En dat komt uit de hemel. Dat komt uit de hemel. En in het Grieks spreekt het daar van een stortbui. Dat heb ik nog nooit gehoord. En ik ben toch al even een christen. Niemand had mij dat nog ooit verteld. Dat God geeft zijn goede geschenken die een upgrade is, een verbetering. Hij geeft het voortdurend. Hij voltooit het aan ons, om ons heel te maken, dat er geen tekort is. En hij doet het in een stortbui. Dat is geen weer zoals wij dat soms in januari hier hebben, hè? Waar het voor 2 weken aan inregent. Zo'n druk. En die eerste jaar, toen wij hier in België waren, dat was nacht. Wij kenden dat niet, het was in januari, geen zon voor 2 weken. Dat stond in die kranten, ik denk 31 minuten zonschijn gehad gedurende 2 weken. En zo dat gedrup. Herinner me 1 keer baden wij bij eten, vroeg die zegen. En op dat moment scheen die zon. En Esther was aan het zeggen, dank u hier voor de zon. Hier spreekt hij niet van zo'n regen, hij spreekt van een stortbui. Iets wat God uitstort over ons. We lezen ook aan anderen van de uitstorting van de Heilige Geest. God giet het gewoon uit. Vanuit zijn overvloed, vanuit zijn goedheid. Nou, nu is die vraag, waarom ontvangen wij dit dan niet? Waarom ontvangen wij dit? Als dit is wat God wil doen en wat hij normaal doet, waarom ontvangen christenen dat niet?
omdat wij alles van God door het geloof ontvangen. Christenen geloven niet meer in God. Ze zeggen dat ze geloven, maar ze doen het niet. Want geloof is een vaste vertrouwen in God. Als we het niet door geloof ontvangen, dan zullen we het ook niet ontvangen. Niemand kan ons dwingen om te gaan geloven. Dus zoals als Ewan zei, op een bepaald moment besloot hij, oké, nu zou ik gaan geloven. Weet je, ik heb diezelfde al meegemaakt. Dat wij een bepaald gebied strijd meemaken, in bed en die beloften beleiden, en op een bepaald moment dan confronteert God mij. En wanneer ga je niet geloven? Wat is geloof? Geloof is dat vertrouwen dat ik het ontvangen heb. Nog voor ik het zie. Nog voor mijn zintuigen zeggen dat het daar is. Want mijn zintuigen werkt door mijn vlees. Hè? En jouw vlees kan je niet vertrouwen. Die is totaal onbetrouwbaar. Die is onderhevig aan zoveel dingen. Die zien dit en die zien dat. En dan voelt die zus en die voelt zo. Dat is zoals met hormonen bij je tiener. Hè? Dat is naar boven, naar beneden. Ik kan dit niet vertrouwen. En Hebreeën 11, vanaf vers 1 tot 34, ik zou iets zeggen over geloof bij gelovigen. Hij zegt daar, het geloof is de zekerheid dat de dingen die we verwachten ook werkelijkheid zullen worden. Dit zal geen droom blijven, dit zal werkelijkheid worden. Dat zal zo zijn. Het is het bewijs van de dingen die we nog niet zien. Veel van onze voorouders zijn door hun geloof een voorbeeld voor ons geworden. Doordat we God geloven, begrijpen we dat de wereld door het woord van God is ontstaan. Dat is een confrontatie. Die wereld is door Gods woord ontstaan. Kan niet anders. Zelfs als mensen geloven in de Big Bang, waar kwam het vandaan? Ja, alles wat we zien vandaag. Dus, wat is dit ontstaan? Genesis sprak God een woord en dit ontstond. Alles wat we zien in de wereld vandaag is ontstaan uit woorden. Ergens hebben mensen gedachten gedacht en ze hebben woorden uitgesproken en die dingen beginnen te gebeuren. Dingen worden geregeld, zaken worden veranderd, worden opgericht, worden weer tot niets gedaan. Wat we nu zien is niet ontstaan uit iets zichtbaars, maar uit iets onzichtbaars, namelijk het woord van God. Vers 4. Doordat Abel God geloofde, bracht hij een beter offer aan God dan Kaïn. Want God zei dat hij blij was met Abels offer. Door zijn geloof is hij een voorbeeld voor ons. Nou, Abel en Kaïn waren de zonen van Adam en Eva. Abel was een herder. Werkte met schapen en met vee. Kaïn was een landbouwer. Hij zaaide en oogste. Abel bracht van die beste van wat hij had. Maalste, vetste lammetjes. En hij offerde dit aan God. Kaïn, zegt die Bijbel, hij nam maar iets. Zeg, wat kan ik missen? En of daar zo'n beetje, of dat een beetje gemuft is, of wat ook al, was voor hem niet belangrijk. Of geen goede kwaliteit, hij nam maar iets. En hij gaf het aan God. Abel geloofde dat God het waard was, en dat hij Gods zegen zou genieten. En hij genoot Gods goedkeuring. Kaïn niet.
En omdat hy zag dat Abel zijn offer was aanneemlik by God, wij weten niet hoe dat het gebeurd is, en die van hem niet, kwam er jaloezie in zijn hart, en hij vermoordde zijn broer Abel. Eerste moord, familiemoord. Vers 5, doordat Henoch God geloofde. Nou Henoch was een gelovige in die tijd geweest. Hij was ook enorm oud geweest, ik denk 900 jaar of zo. Maar hij is door God van de aarde weggenomen. Hij is dus niet gestorven. De Bijbel zegt, hij was gewoon op een bepaald moment ging je met de Heer mee. Hij wandelde met God en op een bepaald moment zei de Heer, kom, we wandelen verder gewoon naar de hemel. En wij lezen dit ook, dat waren maar met 2 personen die dat meemaken. Die andere was Elia. Ook niet nooit gestorven, hij was gewoon, de Heer had hem gewoon meegenomen. Maar als iemand geen geloof heeft, kan God onmogelijk blij met hem zijn. Uiteindelijk zeggen wij kunnen niet Gods goedheid ervaren, ontvangen, als er geen geloof is. Maar, want als iemand naar God toe komt, moet hij geloven dat hij is wie hij zegt dat hij is. En dat hij de mensen beloont die werkelijk naar hem verlangen. Ik was gisteravond, tijdens mijn voorbereiding was ik onder andere een beetje bezig met Psalm 23. En ik ga het vandaag hier niet doen. Maar God bepaalde mij met Psalm 23. Want ik las over Jezus, zo ik ben een goede herder. Psalm 23 is een beschrijving van Jezus en bediening vandaag, hier in de wereld. Hij is mijn herder, mij ontbreekt niets. Ik kom geen tekort. Hij laat mij nederliggen aan grazige wei. Aan waters waar rust is, bij hij mij. Wanneer doet hij dit? Nu. Hij is mijn herder. Hij is mijn herder. Als wij ons geloof daarom gaan stellen, weet soms toen die duivel je bankuitreksels en die rekeningen en die dingen. Ja, wat moeten wij dan doen? De Heer is mijn herder. Mij ontbreekt niets. Ik leg mijn handen op die rekening, die zijn betaald in Jezus' naam. Er zal geen tekort zijn, geld zal er zijn. Want de Heer is mijn herder. Mij ontbreekt niets. Ik heb meer dan genoeg. Vers 7. Doordat Noach God geloofde, heeft hij zijn gezin gered. Want toen God tegen hem had gesproken over iets wat nog niet te zien was, heeft hij vol ontzag gehoorzaam de boot gebouwd om zijn gezin te redden. En omdat hij God geloofde, was God blij met hem en heeft God hem beloond. In die tijd van Noach was er nog geen regen geweest op aarde. Water kwam van beneden. Er was een mist die ging over de wereld die tijd. Daardoor werd het benat. En was er vocht genoeg. En hier kwam de Heer en hij zei tegen Noach, ik ga regen sturen. Er gaan zoveel regen zijn, dat het komt een stortvloed. Er gaan overstromingen zijn, jij moet een ark bouwen. Noach had nog nooit in zijn leven regen gezien. Dat was nieuw voor hem. En nu komt de Heer en hij zegt, er gaat zoveel zijn, dan gaat uit de hemel komen. Niet van beneden, het gaat uit de hemel komen. Er gaan zoveel zijn, je zal moeten een boot bouwen. Noach had nog nooit een boot gezien. En die boot moet zo groot zijn, dat je van elk diersoort 2 en die boot kan toelaten. En van sommige soorten
7 pare. Dus Noag hy moes gaan geloof in iets wat hy nog nooit gesien het. En hy deed dat vir 120 jaar. Was hy aan bouwe, aan die ark. Toe sy had dan geen elektrische sage. Sy nie by die gamma langs gewees. Was geen stroom. Alles gebeurde met die hand. As hy nagels wilde, dan moest hy sy self ystererts vinden en dit omsmelten en nagels maken. Was geen hardeware winkel geweest. Kon niet naar die gamma gaan. Alles duurde heel lang. En gedurende die 120 jaar werd nog bespot. Hy was aan het prediken tegen die mense. Hy sê, God gaan hier een ramp sturen, gaan die wêreld vernietigen, en hy geef ons 'n gelegenheid om gered te word. En die mense bespot hem, sy lachte hem gewoon uit. Zoals vandaag nog gebeurt. Tot die dag dat het gebeurde. En toen probeerde sy binnen te gaan, maar God had self die deure gesloten en was te laat. Mensen kwamen om. Vers 8, doordat Abraham geloofde, is hy gehoorzaam op reis gegaan toen God hem riep. Kent u het verhaal van Abraham? Kom die land Ur. Sy familie waren afgodaanbidders geweest. Dan sê dan waren die maan in die tyd. En vanuit die situasie kom God en hy riep Abraham. Sê ek wil dat hier wegkom. Ek gaan jou naar een land nemen die vir honderde jaren van jou sal zijn. Wat een geloof. Abraham vertrok, hy ging op weg naar het land dat hy later van God zou krijgen. Maar toen hy vertrok, was hy nog zelfs niet waar hy heen ging. Ze hadden geen mappen in die tijd. Er was geen Google Maps. Geen TomTom. Ze moesten maar vragen van die mensen die sy tegenkwam. Sê, hoe geraak ek daar? Bijna zoals ik en Esther toen we hier in België arriveerden. Als we ergens naartoe moesten, dan zat Esther naast mij met een kaart van België op haar schoot. Dorpsnaam hadden we nog nooit van gehoord. Sommige van kleine dorpjes. Wij moeten daar zijn, wij moeten bij die persoon zijn. Wij wisten zelfs niet hoe om daar te geraken. Wij moeten op die kaart kijken en dan kwamen wij daar en dan moesten we die straat gaan zoeken. En dan moesten we dat vragen. En ik weet niet wie van u was al in Veurne geweest, in West-Vlaanderen. Als je daar de weg vraagt, dan zijn altijd het rechte deuren. Rechte deuren. En dan gaan we rechte deuren. Op een bepaald moment dan gaat het niet met rechte deuren. Dan moeten we iemand anders vragen en dan zegt hij rechte deuren. Wij moesten altijd heel vroeg vertrekken. Om te zorgen dat we ergens op tijd zullen komen. Ze hadden zo'n manier om ons zo doen. Wanneer dat zo gaat, dan wisten wij, dat wordt moeilijk. Dat geluiden die eruit kwam, die klanken, dat was... Maar God heeft ons geholpen. Wij zijn ook daardoor geraakt. Abraham ging naar een land die God aan hem beloofd had. Je zal het veel later krijgen. Door geloof. Hij wist niet eens om daar te geraken. Waar hij naar heen ging. Maar doordat hij God geloofde, heeft hij in het land gewoond dat God hem had beloofd. Het was nog niet van hem. Hij was daar als vreemdeling. Hij woonde er als vreemdelingen in tenten, net als later Isaac en Jacob, die dezelfde belofte hadden gekregen als Abraham. Laat me zo denken aan ons als christen. God heeft zoveel beloften aan ons gegeven. En aan ons voorouders. En wij geloven dat nog altijd.
En op 'n dag, dan is dit sover. Dan gebeur dit. Dan is 'n wegrap. Dan is 'n beloning. Dan ontvangen wy krone. Dan ontvangen wy beloning. Vers 11, doordat Sarah, dat was Abrahams vrou, God geloofde, kreeg sy krag om 'n kind te kry, en ook al was sy daar al veel te oud voor. Want sy geloofde dat God hen 'n kind sou gee en dat hy aan hen had beloof. Ook Abraham was al te oud om nog kindere te kunnen kry, maar deur sy geloof in God is 'n groot volk uit hem ontstaan, 'n volk so ontelbaar as 'n sterre aan die hemel en 'n sand op het seestrand. En daar zijn ze met miljoenen. Hoe is het gebeurd? Uit geloof. God gaf een belofte. Sê Abraham, ek gaan aan jou zoon geven, en uit jou zoon sal jy 'n groot nageslag kry. En hy was, ek dink 75 toe dat gebeurde, hy was 100 jaar. Hy was 75 toen die belofte kreeg, 100 jaar toen dat gebeurde. Voor 25 jaar bleef hy maar geloven, dat hy het God gesê, God sal dit doen. En soms ging het fout, hè. Soms was Sarah aan het zagen en dan zei ja, maar zo gaat het niet, het kan niet meer. En dan gaf zij Abraham die raad om bij haar dienstmeisje te slapen, Hagar, en daaruit is een kind geboren genaamd Ismael, en die twee hebben vandaag nog ruzie. Die Joden en de Ismaelieten. Doordat Sarah geloofde, op een bepaald moment gebeurde daar iets bij haar. Ze zei, ik zal toch maar gaan geloven. Kreeg zij kracht om een kind te krijgen, zelfs al was ze daar veel te oud voor. En hetzelfde gebeurde met Abraham. Door zijn geloof ontving hij wat God beloofd had. Doordat Abraham God geloofde, heeft hij gehoorzaam zijn zoon Isaac op het altaar gelegd om hem te offeren. Op een bepaald moment zei God tegen Abraham, Isaac was op dat moment een jaar of 12 geweest. En hij zei tegen Abraham, ik wil dat je die zoon gaan offeren. Wat een test. Maar Abrahams geloof was zo groot geweest, dat hij geloofde dat God Isaac terug in die dood zou terughalen. Want Gods woord was, uit Isaac ga ik aan jou een nageslacht geven. God wilde hem zo op de proef stellen, zijn geloof op de proef stellen. Want hij had Abraham beloofd dat Isaac het begin van een grote familie zou zijn. En toch durfde Abraham gehoorzaam zijn enige zoon te offeren. Hij had bedacht dat God Isaac zelfs weer levend zou kunnen maken. Zo heeft hij hem ook als het ware uit de dood teruggekregen. Ik weet dat geschiedenis, hij nam die mes, dat Isaac ging leggen daar op die brandhout. En Abraham is gereed om die mes aan zijn zoon te steken, en op dat moment stopt God. Stuur een engel en hij zei, hier is een schaap achter je. Abraham daar stond en was een ram en hij kon die offeren in die plaats van zijn zoon. Wat is daar gebeurd? Omdat Abraham dat deed, bereid was om dat te doen. Want Abraham had een verbond met God. God had een verbond met hem gesloten. Dus wat van God was, was van Abraham en omgekeerd. En als er iets van Abraham verwacht werd, moest het ook van God verwacht worden. Omdat Abraham bereid was om dat te doen, moest God ook bereid zijn om dat te doen. Omdat Abraham bereid was om zijn zoon te offeren, moest God het ook doen. En daarom moest hij Jezus ook sturen om ons te redden. Omdat zijn verbondspartner bereid was
om dat ook te doen. Doordat Isaac God geloofde, heeft er aan Jacob en Esau zijn zegen voor de toekomst gegeven. Weet je, wanneer wij zegen uitspreken over mensen, over huwelijken, over baby's, doen wij dit in geloof. En als mensen gaan geloven, dan zullen die zegeningen bewaarheid worden. Wat gebeurt bij de Joden, misschien ben je daar bekend mee, maar telkens vrijdagavond, sabbatsmaaltijd, dan komt die vader des huizes en dan zegen hij zijn gezin. Hij spreekt zegeningen oor sy uit. Zegeningen over zijn kinderen. En zo gaat het al honderden jaar. Dat is een traditie bij. En als zij dat gaan geloven, sommigen doen. Laat onlangs een getuigenis van zo iemand waar zijn Jood zakenman. En iemand vroeg hem, ja, hoe gaat het met corona en al die dingen? Ja, hoe lukt het je? En zijn antwoord was, ik ben Jood. Ik ben Jood. Ik ben gezegend. Geen probleem. Business is business, hè? Wij zijn Gods gezegend. Wij zijn gezegend. Dat is voor hen een realiteit. En zij zijn gezegend. Zet ze in die woestijn neer en zij maken daar een lusthof van. Maken daar een eten van. Gods zegen rust op hen. Doordat Jozef God geloofde, heeft hij aan het einde van zijn leven gesproken over het vertrek van het volk Israël uit Egypte. En hij gaf opdracht wat de mensen dan met zijn lichaam moesten doen. Jozef, voordat hij stierf, werd hij als onderkoning van Egypte geworden. Ondertussen is zijn familie naar daar gekomen en hij zei tegen hen: over zoveel jaren, zoveel honderden jaren, gaat God jullie uitsturen. En wanneer dat gebeurt, moet jullie mijn lichaam meenemen. Kijk goed waar jullie mij begraven. Ik ga mee. Wat een geloof. En zo, als je in Hebreeën 11 gaat lezen, zie je herhaaldelijk hoe hij voorbeelden aanhaalde van mensen die durfden te geloven. Hoe dat de Israëlieten door die Rode Zee trok uit geloof. Zij wisten niet wanneer die water zou terugkeren. Maar vanuit geloof deden zij dat. Vanuit geloof vierden zij Paasfeest. Werd dat lam geslacht en de bloed aan de deurposten gesmeerd. Zuiverheid geloof. Dat gaat ons beschermen. En dat is een beeld van het bloed van Jezus. Die scheiding maakt tussen ons en de dood. Geestelijke dood. Als je dat door zou gaan lezen, wordt het zoveel keer herhaald. In vers 32 zegt hij: wie moet ik verder nog opnoemen? Wat wil je nog horen? Zij zijn me zoveel. Want ik zou tijd tekort komen als ik zou gaan vertellen van Gideon, Barak, Samson, Jefta, David, Samuel en de profeten. Doordat ze God geloofden, hebben ze koningen overwonnen, wraak genomen, beloften werkelijkheid zien worden, de bekken van leeuwen dichtgebonden. Ze hebben de kracht van het vuur gedoofd, zijn ontsnapt aan scherpe zwaarden, hebben kracht van God gekregen toen ze zwak waren, zijn in de strijd sterk geweest en hebben de legers van vijanden op de vlucht gejaagd, doordat ze God geloofden. God wil een stortvloed geven. Hij wil dit constant doen. Hij wil iets moois, iets opbouwends, iets gezegends doen in ons. Wat moeten wij doen? Gewoon gaan geloven.
Geloof is in die hart, maar komt uit die mond. Vanuit onze monden bevestigen wij dat. Heer, u bent goed. U zegen. Ik ontvang vandaag uw zegen. Ik ontvang van u die antwoord op mijn probleem. En Markus 11 zegt hij, wij moeten geloven doordat wij dit reeds ontvangen hebben. Wanneer wij bidden. Geloven dat wij dit reeds ontvangen hebben. Ik ontvang dit van u. Ik ontvang die oplossing. Ik ontvang die doorbraak. En ik dank u daarvoor. Ik prijs u daarvoor. Heer, ik zie dit voor mij. Ik zie hoe ik ga juppelen en dansen. Dat wil jullie niet zien, maar ik doe dit voor God. Mijn zingen ook, wil jullie niet horen, maar God hoort het graag, dank de Heer daarvoor. Soms moet die water maar sterke stroom staan in die douche dat niemand mij kan hoorzingen. Maar ik doe dit voor God. Ik denk aan iemand die eens aan de samenkomst had die moeite omdat iemand anders zo'n beetje vals zong en die ging die aanspreken. Die persoon zei tegen hem, ik doe dit niet voor jou. Ik doe dit voor God. Dus, en broer en my zus, zullen wij gaan geloven? Dat belofte die de Heer aan u gaf, misschien lang geleden, wil u niet terug die belofte gaan lezen. Zeg, Heer, ik zal terug gaan geloven. Dank u dat u dit waar maakt in mijn leven. Al zie ik het niet, hoe dat gaat gebeuren. Maar ik vertrouw niet op mijn zintuigen, ik vertrouw op u. U zal dit waar maken. Amen. Vader, dank u wel dat u zo trouw bent. U bent goed, Heer. U bent een goede Herder. U zegent ons. U heeft onze levens in uw handen. En u geeft meer dan genoeg. U bent geen dief die steelt en die vernietigt en die doet. Nee, u bent een goede herder die uw kinderen zegent, uw kinderen omarmt, die daar zijn voor ons. En wij ontvangen dat vandaag, Heer, in Jezus' naam. Dank u, Heer, dat u uw belofte waar maakt in onze levens. Heer, dat dit wat onmogelijk is, mogelijk is bij u. Ik dank u daarvoor, Heer, dat uw zegen rust op onze gemeente. Elk lid van onze gemeente, Heer. We ontvangen dit van u en wij prijzen u daarvoor. In Jezus' naam. Amen. Amen. De Heer zegent u.